De organisatie van de Waardopera bij Pearsens Moddergat is drok dwaande met de tarierings. Eind september maakt die opera over fisker Peter Grimes der plak vinden, achter de Zeediek. En ook al is het vanwege corona nog onwis, de kaartverkoop gaat gewoon terug. Mensen hebben zin om straks echt weer naar dingen te kunnen. We zoen eigenlijk in 2020 al hier in première gaan. Dat is natuurlijk begrijpelijkerwijze net slagen. We gaan nu voor dit hier. En dus juist gewoon dat de mensen toch echt die website van www.watopera.nl weten te vinden. En kaarten bestellen, want dit is natuurlijk uniek en ze willen erbij wezen. Er zijn op dit stuit al meer dan 5000 kaarten verkocht. Nevens Anke is de tribune grut genoeg en is er nog voldoende plak voor de meesten. Er komt een groot podium, er komt een hele grote muziektent achter waar een volledig orkest in zit. Er komt een tribune met 2100 stoelen erop. Wij gaan de opera Peter Grimes van Benjamin Britten hier opvieren. En dat gaat over een viskersmierskip, dus heel toepasselijk hier aan de Waardzee bij Moddergat. Als de Waardopera dit jaar weer trokjet, zal het evenement verskoot worden. Maar de organisatie houdt hoop van eind september dit jaar. De tekenen binnen goed. Dat betekent wel natuurlijk dat we ons alle jaar zoveel mogelijk de aan de maatregelen houden moeten, zodat we dit weer doen kunnen. En wij zijn natuurlijk, als wij nou geen hoop meer hebben, dan zijn wij nou echt net bezig wezen. Dus wij zetten vol koers op september 21.